universiteit wil al haar studenten goed onderwijs bieden. Als docent bent u hierin onmisbaar. Om zicht te hebben op de kwaliteit van de verschillende onderwijsonderdelen worden vakevaluaties uitgevoerd. Vakevaluaties zijn onderdeel van een continu verbeterproces en daarmee een cruciaal onderdeel van de accreditatie van opleidingen. In dit filmpje leggen we uit wat uw rol als docent is in dit proces. Wat is vakevaluatie? De vakevaluatie bestaat uit de volgende componenten: 1. Studentevaluaties. 2. Docentreflecties. 3. Evaluatiegesprek tussen docent en richtingscoördinator of opleidingscoördinator of andere verantwoordelijke. In het vervolg spreken we over RC. 4. Monitoring van verbeteracties. Uw rol bij studentevaluaties. In het vervolg worden studentevaluaties voorafgaand aan het tentamen afgenomen door de studenten op een vast moment, namelijk tijdens een van de laatste colleges te laten evalueren, wordt de respons verhoogd en heeft het tentamen minder invloed op de resultaten. Wat betekent dit concreet? U geeft tijdens een van uw laatste colleges de studenten 10 minuten de gelegenheid de studentvragenlijst via Moodle in te vullen. Met het oog op de anonimiteit verlaat u het lokaal. Wij raden u aan om met de fasevertegenwoordiger af te stemmen dat hij of zij zorg draagt voor een ordentelijk verloop. Studenten die tijdens dit college niet aanwezig zijn, kunnen via Moodle de vragenlijst ook op een ander moment voorafgaand aan de tentamenperiode invullen. De docentreflectie. Het docentreflectieformulier vervangt het docentformulier. Middels de vragen in dit formulier reflecteert u op het vak. U kunt dit formulier onafhankelijk van de studentresultaten invullen. Het docentreflectieformulier bestaat uit 3 onderdelen: reflectie op vorige evaluatie, reflectie op gerealiseerde leerdoelen, reflectie op de rol van het vak binnen de opleiding. Indien uw vak nog niet eerder is geëvalueerd of er geen verbeteracties zijn vastgesteld, kunt u het eerste onderdeel de eerste keer overslaan. Aansluitend bij het principe van constructive alignment, zoals besproken wordt bij DPO, geeft u bij de reflectie op de gerealiseerde leerdoelen aan in hoeverre de studenten de leerdoelen hebben behaald, waaraan u dat kunt zien en welke onderwijs- en leeractiviteiten daaraan hebben bijgedragen en welke aspecten het mogelijk hebben belemmerd. Als laatst geeft u aan hoe de aansluiting van het vak was op eerdere vakken binnen de opleiding. Denk hierbij onder andere aan de vereiste voorkennis van de student. Het ingevulde docentreflectieformulier mailt u uiterlijk 15 werkdagen na de start van de tentamenperiode naar de RC. Het ingevulde formulier is onderdeel van het evaluatiegesprek met de RC. Het evaluatiegesprek. Het evaluatiegesprek vindt plaats in week 4 tot en met 7, gerekend vanaf de start van de tentamenperiode. Tijdens het evaluatiegesprek bespreekt u samen met de RC de studentenresultaten en uw eigen docentreflectie. Op basis van de bevindingen stelt u samen vast wat u aan het vak wilt verbeteren en welke zaken eventueel op opleidingsniveau aangepakt zouden moeten worden. Als er op basis van eerdere evaluaties verbeteracties waren vastgesteld, vermeldt u ook wat het resultaat daarvan was. De monitoring. De monitoring vindt plaats op opleidingsniveau. Per vak worden de volgende gegevens opgenomen in een overzicht: de gemiddelden van de studentenresultaten, de slagingspercentages en de belangrijkste aandachtspunten van zowel de studenten als de docenten. Tot slot worden de verbeteracties
die in het gesprek tussen RC en docent zijn bepaald opgenomen. Tijdens de volgende evaluatie van het vak zal worden nagegaan in hoeverre de verbeteracties zijn geïmplementeerd en of ze succesvol zijn geweest. Zie hiervoor ook de eerste vragen in het docentreflectieformulier en een van de vragen tijdens het evaluatiegesprek. We hopen dat deze nieuwe vorm van vakevaluaties u meer inzicht zal geven in de kwaliteit van de vakken die u verzorgt. U zal ondersteunen bij het verbeteren van uw onderwijs en het gesprek over het onderwijs binnen uw opleiding zal stimuleren. Alvast bedankt voor uw bijdrage.